Dit is het programma Gewest Friesland. Dat programma liet alle sneeuwtioen, reportages en filmpjes uit het programma van gewest tot gewest. Zat dat jet iets houden waar voor de nationale televisie, dan neem ik het dan maar even. Die reportages waren wat Friesland onbelangrijk maakte terug Johan van der Zee. Dan moet ik eerst door Wenners die Jouwer doen. Hè? Ik ben op een Jouwer. Op een Jouwer, neem me net kwalijk. Nee, dat is heel duidelijk. Ja. En dan is er in 1974 al een reportage over de Jouwer. Ja. Maar de Jouwer betutte hier in Friesland dan niks? Nou, werd het mij omgeven, en dat merk ik als inwoner van de Jouwer, de grote rol die Douwe Egberts in zijn dorp spelen. Douwe Egberts hier geen personeelsvereniging, want dan zo'n alle orenverenigingen in het dorp zo'n geen leden had. En aan de andere kant zei Wietse Hoekstra, de burgemeester, wilde Wietse laten van hem. Douwe Egberts is hetzelfde bedrijf als de kruidenier. Dat had niks bijzonders. Nou, die bepaalde voor het grootste pad het beleid in het dorp. Ik ben daar net helemaal achter gekomen, maar dat weer mijn intentie om de reportage te maken. Ja, want door Sjoerd misschien nog wel eens als het uitslag bij de Jouwer, op de tweede uitslag Jouwer West, die uitslag leidt precies in hoe de Douwe Egberts fabrieken. Ja, ze hadden in de tijd gedacht van we loeken die wij in één keer terug naar hoe de veert heen naar de fabrieken daar. Ja, dat is net gebeurd. Nee. Douwe Egberts, een voornamere rol in Jouwer. Als nou de eerste uitslag, als van Heerenveen komt, de eerste uitslag Jouwer, het eerste was juist is een koffiekopje. Ja, nee, dat klopt. In Pakensteden staat koffie. Ja. Dat we daar binnenkomen. Ja, maar die uitslag neem ik nooit, want dat is een zatdrukke rotonde. In 1973 gaan ze de grootste rotonde van Europa, daar online. Ja. En net iemand weet nog waarom dat zo weer. Nee, en ik probeer die me altijd te ontrennen. En wij zien naar die reportage uit 1974 over de Jouwer. Het is Joustermerken. Dat wil zeggen paardenmarkt, kermis en agrarische schouw. Een show van moderne landbouwwerktuigen. Dat is een begrip in Friesland. Iedere 4e donderdag in september trekken duizenden mensen naar de vlekken om dat mee te maken. De vlekken, ja, want zo wordt Jouweren genoemd. Geen dorp en geen stad, iets daartussenin. Jouweren is een behoorlijke plaats geworden met 9000 inwoners. En dat komt voornamelijk door een grote industrie, Douwe Egberts. Van een klein winkeltje in de Midstraat, de hoofdstraat van Jouweren, gegroeid tot een industrie waar hier 1600 mensen werken. En over dat Jouweren, vroeger een heel klein marktplaatsje en nu een behoorlijk industriedorp, gaat deze reportage. De burgemeester van Haskeland die op de dag van Joustermerken 's ochtends om 7 uur aan het touw in de toren staat te trekken, dan moet er wel iets bijzonders zijn, de burgemeester. Of is het alleen maar een stukje folklore? Nou, er zit duidelijk een brok folklore in, maar er is meer dan alleen maar folklore wat de klok slaat. U ziet, Tik trekt nogal hard aan de bel en dat is 1 keer per jaar om eigenlijk het feest in te luiden, het grote feest van de Joustermerken. Dat zijn de dolle dagen die nu Jouweren tegemoet gaat. En dan heeft zo het luiden van een klokje, het Joustermerkenklokje, heeft een signaalfunctie. En het is een merkteken dat vanaf vandaag die feesten begonnen zijn. Joustermerken heeft ook iets met de historie van Jouweren te maken, dacht ik. Hè? Ja, als we dan teruggaan eigenlijk naar de traditie van Jouweren, de rijke traditie, dan komen we zo terecht in het jaar 1466, zo'n 509 jaar geleden, waarbij aan Jouweren marktrecht verleend werd en daarmee de kiem gelegd werd voor een bedrijvige ontwikkeling. Jouweren is van oudsher een centrum waar 3 factoren in de ontwikkeling en de wordingsgeschiedenis bepalend zijn geweest. En dat is de scheepvaart, de handel en de nijverheid. En om u iets daarvan te vertellen, dan neem ik u graag mee naar het jaar 1416 en roep daar bij u een sfeerbeeld op van de haven die toen gegraven werd, de Kolk genaamd, van waaruit er een levendige
scheepvaarthandel ontstond op verschillende plaatsen, zoals Sloten, Lemmer, Heerenveen, Sneek, verder weg Amsterdam, nog verder Hamburg en de Oostzeelanden. En die schepen die werden dan ook hier in Jouren op de scheepstimmerwerven werden die gemaakt. Met alle nevenactiviteiten van dien, de touwslagerijen, de zeilmakerijen en andere activiteiten in dat geheel van die ambachtelijke nijverheid en handel. Noem ik u als voorbeelden de goud- en de zilversmeden, de uurwerkmakers, de kisten- en de kastenmakers, de lierlooierijen, boomkwekerijen, pottenbakkerijen. Kortom, eigenlijk alles wat met een bundeling van ambachtelijke activiteit en nijverheid te maken heeft. Wat de ambachtelijke nijverheid betreft, de Jouwse klokkenmakers zijn er nog steeds. Zilversmeden zijn er nog, de laatste meubelmakers zijn net verdwenen, maar de koper- of geelgieters hebben zich van 1854 af tot nu kunnen handhaven. Molens zijn er veel in Jouren geweest. Als tastbare herinnering aan een stukje handel uit Joures verleden staat er de volledige gerestaureerde Penningasmolen. De molen kan zijn werk nog helemaal doen. Wat eens een klein handeltje in koloniale waren was, is uitgegroeid tot Douwe Egberts koninklijke tabaksfabrieken, koffiebranderijen en theehandel. Douwe Egberts, een jaar of 80 geleden, was een klein bedrijfje, een klein plaatselijk bedrijfje, zoals Jouren op dat moment een rijke schakering had aan kleine plaatselijke bedrijven. Alleen dit bedrijf heeft de kans gezien om de kansen te grijpen zoals die toen lagen en heeft de afgelopen 80 jaar, kunnen we rustig zeggen, een zeer spectaculaire ontwikkeling meegemaakt. En voor een groot deel te danken aan de dynamische persoonlijkheid in de tijd van mijn grootvader, die de visie had om te zeggen, wij moeten niet plaatselijk blijven, wij moeten regionaal gaan en zelfs landelijk worden. Dat is daarna overgenomen door zijn zoons, mijn oom en mijn vader, die de kansen die na de hand kwamen ook hebben gegrepen. En het is met name na de laatste wereldoorlog dat dit bedrijf vooral zijn spectaculaire groei heeft ondergaan. Het is voor mij nog een beetje onduidelijk. Ze hebben iets gedaan, maar wat precies? Hè? Met visie in de toekomst vooral die kansen grijpen zoals ze toen lagen. Dat wil zeggen, we zijn niet plaatselijk en regionaal gebleven. We hebben op een gegeven moment ook aangedurfd om verder te gaan. Eigenlijk daar naartoe te gaan waar de bevolking en waar de handel was. En zo is het ook gebeurd dat in 1919 wij de sprong hebben gemaakt buiten de Friese grenzen en een vestiging hebben gedaan in Utrecht. Wat toen de basis werd voor de verdere verkoopactiviteiten in het land. In Jouren bent u veruit de grootste werkgever. En dan zou je kunnen denken, ze hebben de macht ook in het dorp. Het gemeentebestuur doet wat Douwe Egberts wil.
Douwe Egberts is volkomen baas in Jouweren. Ligt dat zo? Nee, meneer Van der Zee, gelukkig niet. Dat zou niet best zijn als dat zo was. Het is natuurlijk niet te ontkennen dat wij een dominerende factor zijn in deze plaats. Maar als ik nou terugga in het verleden, dan geloof ik dat wij eerder te weinig, vroeger met name, contact met het gemeentebestuur hadden dan te veel. Het is pas, laten we zeggen, vooral na de oorlog dat wij, dankzij ook de spectaculaire groei die we toen hebben meegemaakt, dat er regelmatig contact met het gemeentebestuur uiteraard ontstaan is om de behoeften die wij hadden, met name op woninggebied, in zo goed mogelijk overleg met dit gemeentebestuur te realiseren. Door het toedoen van Douwe Egberts is Jouweren een van de weinig overgebleven grote plaatsen waar geen woningoverschot is. Wie maar lang genoeg bij Douwe Egberts werkt, zal zichzelf ook 1 keer koninklijk voelen. Dan worden de deuren van de mooiste auto van het bedrijf door je directe chef geopend. Staan de hoogste bazen van het concern je op de stoep op te wachten. Voor Tjeerd van der Zwaag, 50 jaar bij het bedrijf, was het eigenlijk geen nieuws meer. Want 2 van zijn broers hadden hetzelfde al meegemaakt. Welkom. Ja, Dit is de heer Van der Zwaag. Meneer Van der Zwaag. Dit is meneer Boost. Ja, we waren in de studie Jouwer als Douwe Egberts en Zielstra meubelfabriek. Maar ja, dan leer je vak. Op een fabriek wie het toen wat minder waren. Mensen zeiden, ja, uw jongens leren een vak en die jongens van de Zwaag en allemaal naar Douwe Egberts. Maar nu lijkt het wel even anders. Je gaat eigenlijk wel een goede keuze doen. Nou hebben we wel een goede keuze doen. Had je hem dat extra veel, dat het minder waardig was om op een fabriek te werken? Wat zegt me? Jouw broer zei het weer in het begin wat minder waardig om op het fabriek te werken. Had je dat extra veel? Nou, eerst in het begin wel, maar ik weer gelukkig. Ik weer direct al uit de fabriek bij. Ik kwam bij de familie thuis als stuurjongen, budskipje wat, kindermeisje wat. Dus dat weer volop me hier meer voor. En hier, als je dan alles in de fabriek werken moest, nou dan ben ik wat was aan het doen. Wat betekent een bedrijf als Douwe Egberts voor de Jouwer? Nou, heel groot, hè. Ja, dat weer vroeger wie het eerst net zo best. Voor oorlog niet, maar later is het al beter geworden, hè. Ja, dat is een heel groot bedrijf geworden, hè. Ja? Is dit nou toch net een beetje een plak dat, nou ja, haast alle mensen bij hetzelfde bedrijf werken en is dat net wat saai eigenlijk? Nee, hartstikke mooi. Maar komt het in alle pad, tabak, koffie, tabak, macaroni en thee, hè. Dat is hier al, hè. Kijk, we hebben dus die enorme groei meegemaakt. Dan moeten we constateren dat op dit moment Douwe Egberts in Nederland ten aanzien van zijn traditionele producten, koffie, thee en tabak, een positie bereikt heeft waarvan we niet meer kunnen verwachten dat dit nog tot verdere spectaculaire groei aanleiding geeft. En als we dan constateren dat een belangrijk gedeelte van het productieapparaat van die traditionele producten hier in Jouweren staat, dan moeten we zo realistisch zijn om te erkennen dat een verdere nadrukkelijke groei van het productieapparaat hier in Jouweren in de nabije toekomst niet meer te verwachten is. Douwe Egberts zal niet verder groeien. Wat betekent dat voor een plaats die de laatste jaren stormachtig met dat bedrijf is meegegroeid? Een zekere stilstand, daar zal niet aan te ontkomen zijn. Wie het net uitgekomen structuurplan van de gemeente Haskeland leest,
begrijpt dat het verlangen naar verder groeien nog niet gedoofd is. Er is sprake van een nieuw industrieterrein, van een behoorlijk aantal nieuwe arbeidsplaatsen. Dat zal, ondanks de gunstige ligging, toch een zware dobber worden. Mooi, hoe in die discussie hoe de Jouwer praat, daar zit ik een beetje een vervreemding in van mensen van wat zou er eigenlijk van de Jouwer worden, denk ik. Hak op hier door de wies. Ja. Meestal dat zelf ik net in de gaten niet. Nee, nou, wat ik me echt nog in Simmeringen ken is dat we echt filmen hadden bij jubilea bij Douwe Egberts. En daar was een man die in de 65 jaar in het dienst. Want die kwam van Squallen en dan gingen ze direct in de thee of in de koffie. En die wien dus heel lang die bij dat bedrijf. En dan kwam de president-directeur, ik geloof net het Kort Boonstra, dat doe alweer. Maar dat soort man kwam naar de Jouwer in de kantine om die oude mansjes te feliciteren. Ja, heel mooi. Ja. De budgetting van Douwe Egberts en Jouwer had het nog trouwens. Dus, wij zochten even in jaren 60, toen maakten ze een mooie reportage met Johannes Elzinga, de schilder. Maar de hoort werd de bovenkant uit. Ja, dat is inderdaad. Ja. Dat die er om het licht. Ja, oké. Er kwam al wat vals licht ook in zijn atelier binnen. En hier dus die ranen van die hoort hier nodig om dat licht net in de eigen te krijgen. Ja. En hij hier, en dat zei ze vroeger wel vaker, aan een morgen een soort kastje. En daar hier elke keer een oude schilderij. Dus dat het meestal niet er voorbij kwam. Ik weet net of we dat zien hadden, maar die konden dan zijn schilderijen zien. Zullen we het eerst even zien? Ja. Short iedereen. Meneer Elzinga, in het programma van uw eretentoonstelling staat dat u op 5 december 1893 in Wommels bent geboren. Ja. Dat u, toen u voor de schilderkunst had gekozen, naar de Academie voor Beeldende Kunsten in Amsterdam en naar de Haagse Academie en naar Parijs bent geweest om uw opleiding te ontvangen. Ja. Was u van rijke ouders dat allemaal kon? Nee, mijn ouders waren heel arm. Mijn vader was schoenmaker en die zat te werken op zolder onder een glazen dakpan. En ik zat te schilderen als klein jongetje daarnaast, naast mijn vader. U was dus als klein jongetje, wilde u al gaan schilderen? Ja, altijd al geschilderd, al heel. En hoe bent u op de academie terechtgekomen? Op de academie ben ik terechtgekomen door behulp van adellijke families, een beursheer uit Leeuwarden gedaan. En zo dat door een toelatingsexamen tegelijk met Belgische vluchtelingen, die in 14, toen brak de oorlog uit. En toen heb ik met die Belgische vluchtelingen een examen moeten doen voor Amsterdam Academie. Is het een goede opleiding geweest? Ja, zeker. Zonder opleiding gaat dat niet. Want af en toe dan, als je een beetje dreigde te versuipen in het werk, bij wijze van spreken, dan kwam de professor en die zette daar een flinke toets op. En dat gaf je dan weer een duw. Welke kant op je op moest, begrijp je? Ja. Dat was dan de correctie. Hè? Nou, verder moet je jezelf natuurlijk helemaal ontwikkelen. De schilder keert na zijn opleiding terug naar Friesland, naar Leeuwarden, waar hij deze stadsgezichten schilderde. Maar hij sloot zich niet op en ging ook naar het buitenland. En zo maakte ik dan ook kennis met Frankrijk. Hè. Frankrijk heeft nog altijd mijn liefde. Dat is een geweldig land. Ja, dat is een geweldig land. Later nog een keer wat terug geweest. Waarom vindt u het een geweldig land? Omdat die kleuren mij zo bijzonder warm zijn. Kleuren zijn bijzonder warm. En het is een beetje nonchalanter. Ik ben ook in Engeland geweest.
maar daar is de atmosfeer veel kouder. De huizen zijn kouder, wit van kleur, wit. En in Frankrijk is alles nonchalant, een heel andere geest. En dat ligt u wel? Ja, en dat blijkt wel, want enfin, je weet wel, de meeste schilders zijn allemaal in Parijs geweest en die sfeer die is ongelooflijk. Ja. Alhoewel Parijs niet meer is wat het vroeger was. Want ik was er in 1920. Toen zag je nog paarden op de straat met wijn, soms 6 of 8 paarden voor een wijnkar. Nu zie je de overkant van de straat niet eens meer vanwege de auto's, alles blik, blik, blik. Toch blijft Leeuwarden ook later vaak model staan voor Elzinga's schilderijen. Wat mij opvalt, meneer Elzinga, is dat terwijl de meeste schilders die zo'n 50 jaar aan de gang zijn, een grote verandering ondergaan, bij u toch die verandering vrij gering gebleven is. Hoe komt dat? Heel vrij gering. Een klein beetje wijziging gekomen misschien door de reis naar Frankrijk en Algiers. Dat heeft wel een klein beetje invloed gehad. Maar verder toch niet? Maar verder niet. Verder is het allemaal gebleven zoals het aanvankelijk wel was. Enfin, je kunt op deze leeftijd kun je niet meer maken wat je in je jeugd gemaakt hebt. Dat kan niet weer terug. Je kunt niet weer terugzetten. Want af en toe zie ik nog jeugddingen van me en dan denk ik zelf, ik weet niet precies meer hoe ik het gemaakt heb. Want naarmate je ouder wordt ga je meer denken bij je werk. En als je jong bent dan doe je het onbevangen. En dat kun je op een latere leeftijd kun je dat niet meer, dat doe je niet meer. Dan ben je niet meer zo. U bent niet beïnvloed door nieuwere stijlen? Nee, niet beïnvloed door nieuwere stijlen, nee. Omdat u ze niet mooi vond? Nee, ik kan me daar niet mee verenigen. Dat komt, wij hebben eigenlijk te veel eigenlijk een soort vak geleerd hè? En gestudeerd. En tegenwoordig is dat eigenlijk helemaal op de achtergrond geraakt. Als je maar iets, je doet er wat kleur op en je wacht af wat er van komt. Zo is tegenwoordig de meesten wat ze maken. 8 januari is Johannes Elzinga. Maar dat idiote, god je dus op. Waar ken ik nou werk van Johannes Elzinga vinden? Er is hier en daar is er nog wel wat. Hij had door exposeerd in het Fries Museum in die periode dat wij die reportage maken. En ik lees hier en daar nog wel eens dat er ergens werk van hem is. Maar het weer net een groot kunstenaar. Maar ja, echt zo'n ambachtelijke schilder. Ja. Maar is dat mooi hoort zien. Maar een heel oud man, 18 joh, dat ben dat is nog wat. Ja. Ja. Maar we kennen hier en daar het werk dus nog wel vinden. Ik vind wel eens een boekje en dan staat er toch iets van Johannes Elzinga in. Okay. En dat zuidt mij dan wat omdat ik daar ooit bij sta. Zie ik je op. Na je weekend ben we weer met het programma Gewest Friesland, dan dus dag.